Wacht, wacht. Oh, wat in? Kom joh. Een boedeltje hier. Hoe die verder rommel net. Dit wordt de toekomst. Jaren 2000. Ja, dat dacht ik, ja. Ja, dit door. Dat is wel vet hoor. Dat is echt zo'n flits. Zo'n witbalans. Zie je dat er net wat op en ik dat kofferbak. Als nou boet in de kofferbak zijn. Dingen. Nou, moet je kijken niet. Wat is dat dan? Het is gewoon een uitlaat, die lijkt heel naar je handen. Er zit zo'n hobbel. Oh, oké. Ik zal een beetje, ik probeer een beetje aan de kant. Dat is wel een mooi shot trouwens, voor als het misgaat met de broers. PC nu trekken. Nee man, jij schiet al. Ja. Nee, die moet nog wat erin. Oh, oh, die is zo mooi. Wat leuk hem nou. Waarom moet hij nog komen erin? Maar dat is niet cool, doe dat wat erin, dat gaan we niet even. Ik trek deze nu even man. Wat doe je voor mij? Maar die is fucking cool. Amateur! Oors op, linker. Makkelijk lithium ben ik. Thanks man. Ja, ik help je in hand. Je moet zelf een beetje harder niet lezen. Dat is een sting, hè? Wat vind je daar goed? Nee jongen, ik heb een sting staan. Thanks man. Klaar? Hij staat nu aan. Ja. Oh, mooi, wordt er nog een keer wat? Jasje, iets meer draaien nog. Ken je dat? Hey, iets meer met recht en niet te hard gaan. Ja, yes, gewoon wat in de buurt. Als ik hem helemaal komen, sjabbies. Dat is nog sneller. Kijk het. Het goed er niet hoor, en dat lust wel naar kritiek hè? Dat is zozeer een talent aan hier. Er wordt beeld op locatie. En Gauke Douwen, fietsen. Je hebt dood. Nee. Mogen we nog slepen? Fucking hell. Ik rauw nee, ik kan goed op dat doen. Het sletje.
Kijk het. Jongen, jullie in de fucking snel. Ik zei het wel, fucking hek. Leuk hè, hij wil ook in de bloopers. Maar dat is niet zo goed man, dat is daar Laaien. Ah, tering laaien. Ik maak je kapot! Ja, dan laat je. Dat nog een keer. Nee, de bloed van mij. Ja, dat is flauw.